Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig, het programma over mensen met een passie in Zeeuws-Vlaanderen. Mijn naam is Angela Boeien. Ik ben Kenny Vermunt en we gaan het vandaag hebben over de LHBT-gemeenschap. Ja, dat klopt. En daarvoor hebben we een gast uitgenodigd en dat is Jeffrey Walhout. Welkom Jeffrey. Dankjewel. En jij bent voorzitter van het COC in Zeeland. Ja, klopt. Wat betekent nou COC? Nou, COC is een belangenbehartiger voor de LHBT'ers, de lesbiennes, homoseksuelen, biseksuelen, transgenders en alle geaardheden daaromheen. En wij strijden voor de rechten daarvan, ja. Oké. En hoe kom je nou bij om dat zo te gaan doen? Ik was 16 toen ik zelf uit de kast kwam en binnen Zeeland is er heel weinig voor die groep. Helaas, spijtig. En dat willen we eigenlijk aanpakken. We willen terug het COC terug op de Zeeuwse kaart hebben. Dus ervoor zorgen dat er informatiepunten komen, dat er instanties, gemeentes geadviseerd kunnen worden. Dat er infoavonden zijn, feesten, borrels, nou noem het maar op. Zodat je als LHBT'er steun en hulp kan zoeken. Ja, wat mij nou opvalt is, als ik dus hier rondvraag binnen RTW Scheldemond en ik vraag COC, niemand kent de afkorting COC. Hoe kan dat? Ik denk dat het vooral komt omdat COC Zeeland zich de afgelopen jaren heel veel heeft gericht op het café. Het café was gevestigd in Middelburg en dan zie je toch dat het veel aan de andere kant van het water blijft. Dat café is niet meer helaas, daar zijn we mee gestopt sinds dit jaar en we willen COC weer terughalen naar Zeeland. Dus in heel Zeeland en niet alleen aan de overkant. Dat café, dat was echt het enige punt waar iedereen bij elkaar kon komen voor Zeeland? In principe wel. Ja, van daaruit werden de infoavonden, borrelavonden, feesten georganiseerd. Later, afgelopen jaar, zijn we wel feesten gaan organiseren, bijvoorbeeld in Terneuzen. En nu het café er niet meer is, willen we dat meer gaan doen. Dus willen we door heel Zeeland gaan zitten. Dus niet specifiek Terneuzen of Middelburg, maar ook Goes, Vlissingen, Oostburg, Sluis, noem maar op. Ja. En hoe gaan jullie nou eigenlijk dan jullie bekendheid vergroten, vooral namelijk al in West-Vlaanderen? We gaan een promotieactie doen, dus er komen flyers en posters door heel Zeeland, op scholen, gemeentes, organisaties, buurthuizen, noem maar op. En daarnaast willen we dan daardoor leden gaan werven en willen we onze naam vergroten. Er liggen al heel veel connecties met gemeentes en die willen we gaan verbeteren en aansterken om te zorgen dat onze bekendheid niet alleen maar binnen de LHBT'ers zelf bekend is, maar ook buiten de mensen daaromheen. Ik denk persoonlijk dat het op de school begint. Ja, ik ben het daar wel mee eens inderdaad. We zijn daar ook in bezig in voorlichting. We geven voorlichting op verschillende scholen. Alleen is onze voorlichtingsgroep niet zo heel groot helaas. Dus we zijn drastisch op zoek naar voorlichters. En dan kan je de vraag die er naar is, die kan je dan beantwoorden. Alleen op het moment hebben we er helaas niet zoveel. Dus kunnen we daar ook niet zo heel veel in. Je ziet wel dat op de scholen waar het gegeven wordt dat het best heftige uren zijn. Dat het soms best heftige gesprekken losmaken. En dat is wel heel goed, want dan zie je het ook eens van een andere kant. En dan kan je het bespreekbaar maken. En dat is... Die voorlichting, is dat nou ook veel in Zeeuws-Vlaanderen of juist heel veel aan de overkant? Nee, wordt ook aan deze kant gegeven. Ja, zeker wel. En dan jullie organisatie, hoe ziet dat er nou eigenlijk uit? Het bestuur, hoe verder gaat dat? Nou, we zijn met een kleine 4 man op het moment. Met mij nog 2 lesbische dames en een transgender jongen. En samen vormen wij het dagelijks bestuur van het COC. Daarnaast zijn we op zoek naar leden en voorlichters. Want naast ons bestuur hebben we nog de voorlichtersgroep. En nog een kleine vrijwilligersgroep om samen toch de infoavonden en de feesten te laten lopen. En daarin te zorgen dat er genoeg draagvlak is voor diegenen die hulp zoeken. We zijn nu vooral bezig met het terug opstarten van het COC. Nu met het afsluiten van het café brengt dat heel veel rompslomp met zich mee. Brengt dat heel veel afsluitwerk en heel veel opnieuw opstartwerk. En dat heeft heel veel tijd nodig. Daar gaat nog ook heel veel tijd in zitten. En daarna kunnen we ons pas echt richten op wat we als doelen willen behalen nog dit jaar. Alleen duurt dat nog even. Die leden, hoeveel leden hebben jullie? Helaas op het moment maar 63 leden in Zeeland. En wat gaan jullie eraan doen om daar
zeg maar 100 van te maken? Nou, we gaan promoten sowieso. We gaan onze zichtbaarheid groter maken binnen Zeeland. Dus we gaan ons niet meer alleen richten op de echte LHBT-groep, maar ook op de mensen daaromheen. Iedereen die ons wil steunen, kan ons steunen. Door middel van posters gaan we dit bekendbaar maken. Facebook speelt natuurlijk een hele grote rol. Samen met LHBT-netwerk Zeeland gaan we elkaar versterken en vergroten. En zo willen we de rechten van de LHBT'ers meer onder de aandacht brengen. Oké, en je zei net dat je druk bezig was met het café, omdat het allemaal verplaatst was naar Terneuzen en zo. Dus het was allemaal wat lastig dan. Maar hoe zien jullie dan jullie toekomst? Nou, in principe zitten we niet vast aan een locatie. Dat was vroeger natuurlijk wel met het café. Vroeger had je Middelburg als vaste uitvalbasis. Dat is straks niet meer. En dat geeft veel meer vrijheid. Je kan veel meer gaan richten op heel Zeeland, in plaats van dat je vanuit Middelburg moet werken naar buiten toe. Bijvoorbeeld op de infoavonden, feesten, partijen, je hoeft niet meer specifiek dat in één stad te doen. En dat geeft natuurlijk veel meer mogelijkheden ook. En daarin kunnen we ons meer bewegen binnen de gemeentes, kunnen we meer instanties aanschrijven, meer samenwerken en elkaar versterken. Ja, acceptatie, hè? Dat is natuurlijk een belangrijk onderdeel. Nou, zal dat hier in Zeeuws-Vlaanderen en in Walcheren en zo zal dat waarschijnlijk nog gaan, maar hoe gaat het nou bijvoorbeeld in Tholen? Jullie vallen ook onder Tholen. Ik denk dat het in Tholen wat lastiger gaat. Ja, Tholen is een beetje een aparte happening op het moment. Tholen voegt zich straks weer bij Zeeland. Dat is besproken in zoverre. Vielen die niet onder COC Zeeland. Straks waarschijnlijk weer wel. En je ziet dat Tholen wel heel hard daarin aan de weg timmert. Ik denk veel meer publiekelijk als andere steden, bijvoorbeeld andere gemeentes. Bijvoorbeeld gemeente Terneuzen doet er ook wel aan. Alleen minder openbaar, vind ik zelf. En ik vind dat aan Tholen juist heel sterk. Dat ze laten zien dat ze strijden voor de LHBT'ers en dat ze er echt alles aan willen doen om dit kenbaar te maken. Nou, jullie zitten nu in Terneuzen. Organiseren van avonden. Hoe gaan jullie dat aanpakken? Nou, zoals ik al eerder zei, zal dat niet specifiek van in Terneuzen alleen plaatsvinden. Wij zullen uiteindelijk straks op zoek gaan naar verschillende locaties. Bijvoorbeeld een café, een buurthuis, een zaaltje. En van daaruit zullen we dan infoavonden, spreekavonden, feesten in een café of een borrelavond op een donderdagavond gaan organiseren. Dus Terneuzen zal het postadres even blijven. Mm-hmm. En van daaruit zullen we ons dan door heel Zeeland verplaatsen. Oké. En hoe gaan ze jullie vinden? Nou, Facebook, social media speelt natuurlijk een hele belangrijke rol. En daarnaast onze website, onze posters straks, waarin we leden willen werven en ook voorlichting. Via andere instanties. Ik hoop dat gemeentes en hulpbehoevenden doorverwezen worden naar ons. Ja, we hadden het in ons voorgesprek hadden we het even over de asielzoekers die naar ons land komen. Daar speelt ook wel wat. Kun je daar eens iets over vertellen? Ja, ik vind dat een heel moeilijk onderwerp. En dat is omdat je op het moment heel erg ziet dat het beleid van de asielzoekers heel erg veranderd is. Dus je krijgt niet zomaar meer asiel. Dat wordt niet meer zomaar toegewezen. Dus je moet een specifieke reden daarvoor hebben. En je ziet dat als jij gediscrimineerd wordt of vanuit angst jouw land moet verlaten omdat je homoseksueel of lesbienne of LHBT'er bent, dan is de kans groter dat jij asiel krijgt. En dat is lastig natuurlijk, want hoe bewijs je dat je homoseksueel of lesbienne bent? Dat is naar mijn idee niet te bewijzen. Dat is niet vast te leggen op papier van alsjeblieft jij bent homo of alsjeblieft jij bent lesbi. En daarin zijn we dan aan het kijken hoe kunnen we zoiets nou ondervangen? Hoe kunnen we die mensen helpen? Hoe kunnen we dat gaan begeleiden? We willen het Maatjesproject, wat er ooit al was, weer terug in het leven roepen, samen met LHBT-netwerk Zeeland. En van daaruit willen we die mensen dan gaan helpen, steunen en in hun ontwikkeling ook helpen. Dus dat ze altijd een uitvalsbasis hebben, altijd op iemand terug kunnen vallen met vragen, infoavonden, samen naar een feest of wat dan ook. Naast de groep asielzoekers hebben we ook nog een groep transgenders. Hoe staat dat ermee? Nou, nadat de beroemde Caitlyn Jenner zich van man naar vrouw heeft, het traject is doorlopen en dat zo groot in de media is geweest, omdat dat de beroemde is van de Kardashians, heeft dat veel meer rekbaarheid gekregen, heeft dat veel meer bekijks gekregen en is daar veel meer over bekend als vroeger. Als je aan mij 5 jaar geleden had gevraagd van,
wat houdt het hele transgender gebeuren in, dan had ik heel stom staan zwaaien en geen flauw idee. En op het moment als je aan iemand vraagt wat is een transgender, weet hij er altijd wel iets over te vertellen. Dus dat is alleen maar goed, dat is heel positief. Daarnaast hebben we natuurlijk in ons bestuur een transgender en dat opent heel veel deuren. Er kan veel meer en veel sneller hulp gezocht worden voor iemand die het nodig heeft. Gebeurt dat ook? Ja, gebeurt regelmatig. Naast asielzoekers en lesbiennes en homoseksuelen kloppen er ook regelmatig transgenders aan van goh, waar kan ik terecht en wie kan mij helpen? En hoe gaat die stappen dan verder? Wat gebeurt er dan? Dat is heel uitgebreid. Het moet natuurlijk psychologisch onderzocht worden hoe het helemaal in elkaar zit voordat er echt drastische stappen ondernomen worden. Je kan niet zomaar zeggen van goh, ik wil morgen een meisje worden in plaats van een jongetje en ik laat de boel eraf hakken en we gaan weer als meisje verder. Dat is helaas, nee. Hoe lang duurt zoiets? Ja, daar gaan jaren overheen. Ja, hormonen moet je gaan slikken uiteindelijk, psycholoog onderzoeken. En als ze dan echt zeker van de zaak zijn, kan jij op de 18e bewerkstelligen van nou, ik wil nu die geslachtsoperatie ondergaan. Ja. En dat hele proces en al die belevenissen van mensen, tikt het op een duur niet ook zwaar aan jullie aan? Jullie ontvangen al die verhalen? Ja, klopt. Het zijn soms best heftige verhalen. Mensen komen best met een persoonlijk iets naar je toe. En ja, dat is heel prettig dat je dan toch met z'n vieren bent. Je kan het verdelen en iedereen heeft zijn eigen werkvlak uiteindelijk. Ik als homoseksuele man sluit meer aan bij de homoseksuelen en dan de lesbiennes hebben meer aansluit met de lesbiennes en dan transgender. En zo proberen we wel een beetje dat te verdelen onder elkaar en elkaar te helpen waar we kunnen natuurlijk. Als je ergens vastzit, kan je nog eens om raad vragen aan elkaar. En ja, wat ze zeggen, probeer je werk niet mee naar huis te nemen. Maar ja goed, soms is het zo heftig dat dat wel eens gebeurt. Mis je nou niet stiekem een hetero in dat bestuur? Zeker, ja, ontzettend. Want de LHBT slaat natuurlijk niet alleen maar op de lesbiennes en de homoseksuelen. We willen juist dat iedereen het accepteert en er gewoon voor gaat. Ellen DeGeneres zei ooit van er komt een moment dat we niet meer uit de kast komen, maar gewoon lief hebben. En zolang dat moment nog niet daar is, hebben we nog altijd werk. Dus liever dat er nog een hetero bij komt en dat we samen daarvoor kunnen strijden. Dat lijkt me een mooi afsluiter. Ja, zeker. Nou, ik wil je hartelijk bedanken voor je komst. Het was zeer interessant. Graag gedaan. En hierbij sluiten we af. COC Zeeland. Van onbekend naar bekend. Wilt u nou meer informatie over COC Zeeland? Neem dan contact op met het volgende e-mailadres. En hartelijk dank voor het kijken. Tot Bedankt. ziens.